Een grut stuk natuur op Vlieland is justejoen in vlammen opgegaan. De droogte en een stevige wind zorgen ervoor dat het vuur hem rap verspreidde. De brandwacht had het controleren uit banen litten. Na alle gedachten is het vuur ontstaan door een oefenbom van de feestje. Een ongeluk is de deersoorzaak van een zo'n 50-jarige man uit Lumbert. Een misdrijf is uitsletten. Dat had de politie bekendmaken. De man waart op Santje Maat deervoen in een vijver achter zijn wenning onder Engwede Wai in Lumbert. De NCPN, de nieuwe communistische partij Nederland, doet mee aan de verkiezings in de nieuwe gemeente De Friese Meren. Nevens partij van Reense Visser is dat besletten nadat er een protte vragen ook kwamen. De NCPN had 2 riet zitten in de gemeente Lemsterlaan, die het opgiet in de Friese Meren. Binnen 3 weken zal deputaire Hans Konst impeteren met het Frieske consortium dat het nieuwe Tialf op het Jereveen bouwen wil. Daarin zitten Friso Bouwgroep, bouwbedrijf van Wijnen, ingenieursbureau Oranjewoud en architectenbureau Alinea. Directeur Wageman van Friso Bouwgroep wil de provincie adviseren over de nijbouw. Joen en vannacht heel bewolkt, het is 2 graden onder nul. Morgen 5 graden, nog hield dit een krachtige noord-eerste wind, hier en daar komt de zinnen er terug.